Hey, Koen hier van CoinGids.nl. Leuk dat je in deze video kijkt. En deze video vind ik het een mooi instapmomentje om in onze eigen digitale gulden te stappen. Dit is tevens geen advies of dit moet je kopen zodat de koers stijgt, helemaal niks. Ik heb gewoon over het algemeen de hele lijn bekeken. Nu is het bijna op laagste niveau vergeleken dan met ongeveer. Even kijken. Ja, in 2016. Oh, ik zet er al iets onder. Zeg maar in juni, juli vorig jaar. In 2016 dus. En nu denk ik van, dit is een mooi instapmoment. En gulden las ik ergens. Ja, er komen pakketjes naar ondernemers gestuurd. En ik laat je zien, dat is natuurlijk ook goed. Zakelijke mensen. Het zijn nu market cap van 30 miljoen, zo in mijn hoofd. CoinMarketCap, een goede site trouwens waar ik nu heen ga. Ik had al wat guldens gekocht, maar ik wacht nog af en toe nog een keer onder de 1100, 000, 1100 BTC zal ik je zo meteen laten zien. Dus daarboven koop ik gewoon, of daaronder koop ik laatst gewoon op. Ik ga er voor toch wel meerdere dagen als trader, normaal dagelijks traden, want ik heb de komende dagen veel te druk met andere dingen. Ik zet uiteraard wel weer orders weg. Dus hefbomen die aantikken bijvoorbeeld voor 1300, 1400, 1500. Maar dat laat ik je zo meteen allemaal zien. Kijk, de market cap, dus de waarde van marktkapitalisatie van gulden is op dit moment ruim 30 miljoen. Dit kun je vergelijken, dit is de waarde, maar dit is de BTC-waarde en die is erg gedaald. En ik koop dus op BTC. Ja, dat ga ik nu even doen dus. Ja, als er een keer wat onder de 1100. Ja, dat bieden ze al onder de 1100. Misschien gaat het nu al wel beginnen of helemaal niet. Dat weet ik niet. Maar ik zet ze met die stappen. Ik zet in ieder geval alvast weer 1090. Kijk hoeveel ik daarvoor kan kopen nog. Door SW 1400. Ik wil alles gewoon onder de 1100. Kijk, en dan zet ik confirm. En dan wordt hij hier geplaatst zoals je ziet. Oh ja, wat ik ook nog even leuk vind te vertellen. Is dat ik zo meteen dus hefbomen zet, kan ik nu al wel wat doen. Dus ik verkoop niet bijvoorbeeld, ja hoe dan ook, dus ik ga er gewoon voor lange termijn, maar ik kan ook voor hele lange termijn dat ik dus niet alles in één keer eruit doe, maar ik ga bijvoorbeeld 1000 coins wil ik verkopen op 1207. Dat is toch een rendement zo over 8%. Op BTC is dat nu dan. Ja, misschien niet heel, maar als je het vergelijkt, is het toch wel een tientje of zo. Ik kan het niet zo zeggen, tenminste, maar ik doe het in ieder geval met stappen van ongeveer 7-8%. In ieder geval zelf gulden. Dus dan wordt hij nu nog niet verkocht, maar ik zet hem in de lang in de rij, zeg maar. Kun je misschien hier ook al zien. Zoals je ziet, zie je mijn order hier ook, maar ook aan de verkoopkant. Dus dit zijn de bids, dit is de ask, dit is trouwens Bittrex, dit is een exchange. Ja, van alles treden, zeg maar, niet alleen guldens. Ik kan wel één keer laten zien. Kijk, je kunt allemaal coins kun je hier dus kopen en verkopen. Er zit ook veel daghandelaren, pas mee op. Goed inlezen voor je als je nog niet te lang cryptocurrencies doet. Is ook belangrijk. Heb ik veel te veel in het begin de fouten gedaan. Ja, van alles meegemaakt. Dus ik ben wat voorzichtiger geworden en ben beter gaan nadenken. En dat levert zeker mooie rendementen op. Ik doe er ook niet meer in. Ik haal er alleen maar meer uit. Bijvoorbeeld wat een beetje aan BTC weer winst. Bijvoorbeeld 0,05. Dus even kijken, snel een reeksom. Dat is 1/20ste van een bitcoin. Die zet ik weer gewoon apart. En zo traden kan ik nooit eigenlijk heel veel verliezen. Maar elke keer beetje zie ik toch niet meer. En mijn andere BTC wallets stijgen. Dus dat is leuk. Ja, zoals je ziet kun je dus hier bijvoorbeeld je coins kopen. Daar zag je net allemaal plusjes en minnetjes zoals je ziet. Dus dit is de market. Je kunt in de Bitcoin market, dat doe ik in ieder geval. Dus je hebt Bitcoins, maar heb je Ethereum, kun je hier natuurlijk ook gaan handelen. Currencies, hier. Volgens mij worden er wat guldens voor mij gekocht. Zoals je ziet, 200, 200. Dus onder de 1100 is een goede zaak. Maar zoals je ziet, gaat het heel hard, dus pas ermee op. Als je net beginnen bent of je gaat voor het eerst guldens bijvoorbeeld kopen, wat ik aan het doen ben hier. Ik heb natuurlijk ook naar de officiële website. Ik vind het fijn om te traden, omdat je dan zelf kunt handelen. Dus wat ik liet zien. Ik zou net gaan
check wegzetten naar 1300. Ja, voor mij is niks te gek, zeg maar. Het gebeurt van alles in deze markt. En ja, ze schieten omhoog, gaan beneden. Nou ja, als je dan zeg maar, ook als het maar niet hiel, is toch elke keer iets. En als je mijn kleintjes, wat je ook wel groter, vind ik persoonlijk. Of zo denk ik althans. Niet altijd direct big sticks, dat wil iedereen. Maar af en toe heb je geluk natuurlijk. Maar ja, het is een veilige manier en gecontroleerd, vind ik persoonlijk. Dus ik zet er weer eentje weg. Ik zal zo meteen laten zien dat hij in de rij zit, hier ergens onder. En als ik hoger ga, zie je dat zo meteen niet meer. Dus deze zet ik ook weer op 1300. Dus ik verkoop het in ieder geval onder de 1100. En ik verkoop het weer, zoals je ziet, hier op 1300. Anders doe ik het niet weg. Kijk, en verkoop ik misschien wat. Zeg maar in de toekomst. Misschien ook in een uur, binnen een week, binnen een maand. Misschien helemaal niet. Maar ik zet elke keer laddertjes zelf weer daaronder ook weer weg. Dus eigenlijk gaat het op en neer. Maar ik beweeg gewoon mee met de beurs eigenlijk. Ja, met de trades van iedereen. Zoals je hier ziet. Ja, dan kun je toch wel leuke winsten mee pakken. Als je in ieder geval met kleintjes tevreden bent. Ik vind ook, ja, wel heel groot is ook mooi natuurlijk. Maar begin je klein met een paar honderd euro, zoals ik zelf ook. Ja, dan zou ik toch gewoon kleine oddertjes wegzetten elke keer. En je wordt steeds groter, slimmer. Je gaat slimmer in de zin van dat je steeds meer weet en ziet. En dat je gaat nadenken, je gaat formules bedenken. Dat soort dingen. Dus, nou, als je dus hier op de display 100 regels, dan zie je, kijk, dat is met sterretjes dus voor mij 1207, hier nog eentje op 1250, hier nou weer op 1300, en zo zou ik het verder, ik heb hier nog een buy-order staan. Dus ja, ik denk gewoon dat hij dat gaat doen, en zo niet, dan doet hij dat niet natuurlijk, en dan zullen we wel eens zien. Maar zo heb je een beetje een inzicht wat ik aan het doen ben, aan het traden. Maar ik doe ook bijvoorbeeld Genesis Mining. Dat is ook leuk. Dat is wat veiliger dan BitConnect. Dat doe ik ook. Ja, ik krijg er wat negatieve reacties over van sommigen. Nou ja, zijn zo. Maak er in ieder geval geen video's meer over. Ik heb er echt heel veel video's over gemaakt. Dus dat je rente uitleent. Zeg maar, of je koopt BitConnect. Lending contract. Daar wordt software op gezet. Er wordt mee getrade. Of uitgeleend je cryptocurrencies en daarvoor terug krijg je rentes. Ik heb ook gewoon alles, laat ik gewoon zien wat ik doe. Iedereen doet het zelf. Ik heb het ook gezegd, bij je, het is allemaal eigen risico. Dit is wat risicovoller, zeggen ze, omdat dit niet helemaal deugt. Maar ja, ze zitten in verschillende exchanges. Daarnaast zitten ze ook eigen coin. Ze doen aan minen. Maar als je wat veiliger wilt en op lange termijn raad ik je Genesis Mining aan. Kun je ook bijvoorbeeld op mijn YouTube filmpjes allemaal bekijken. Wat ik daarover vertel en maak. Dus ja, dit is een keer wat aan andere video's. Ik zie dat ik nu 199 abonnees heb. Zoals je geleden zie ik ook alweer 2 dagen geleden een livestream geprobeerd. Dat was ook echt super vet. Kom ik ook mee terug. Maar in ieder geval, ik denk dat guldens gaat stijgen. En waarom ik dit doe, ja, dat vroegen steeds meer mensen, laat ik live trades zien. Maar omdat ik, zoals je hier kunt zien, mijn live stream, die video, die is, ging leuk. Het geluid in het begin niet, is hersteld. Maar ik had zwart beeld en dat heeft met de OBS software te maken. Zoals je hier ziet, OBS. Dus, dat is de streaming software die ik gebruik. In ieder geval, hartstikke bedankt voor het kijken van deze video weer. En heb je nu nog meer vragen of wil je beginnen met Bitcoin kopen? Hieronder staan nog een paar linkjes die je eventueel kunt gebruiken. En dan zullen we zien wat er over een paar dagen gebeurt. Ik kom nog bij onder de 1100, hoop ik nog. Het rest aan het aantal. En dan maak ik nog een deel 2 hierover en kijken wat er uit is gekomen. En de resultaten uiteraard, maar dat is natuurlijk het belangrijkste. Iedereen kan mooi praten. Maar wat is er nou daadwerkelijk van terechtgekomen? Nogmaals, abonneer even op mijn YouTube kanaal en dan zie ik je in een volgende video. Hoi hoi!